נשמה טוב ומנעים שניתחים גם יחד. הנה מה טוב שניתחים גם יחד. Ik hoorde nergens bij. Ik hoorde niet bij de christenen en ik hoorde niet bij de Joden. Ik zat er precies tussenin en ik had geen backup. Ik had geen backing. Als je begrijpt wat ik bedoel. Ik zat in het luchtledige. We waren al op weg naar Israël, maar de voorzitters van deze gemeenschap die vroegen mij om de gemeenschap te leiden en natuurlijk te representeren. En dat is mijn taak hier. Rafael Evers is opperrabijn in de orthodox-Joodse gemeente in Düsseldorf. Hij is de oudste zoon van het echtpaar Evers-Emden. Hier met de materfamilias Bloemen in het midden. Een bijzondere foto als je weet dat Bloemen de jinnigste oerblunnen wie van haar familie na de Holocaust. Wil je niet wat drinken? Bloemen ziet in het laatste transport naar Auschwitz, te Germij Anne Frank. Zo liep het kamp. Haar ondervindings zetten ze letter om in haar werk. In Amsterdam ruchten ze Schul West op. Ze wie een begrip in Joods Amsterdam. Ja, nou klinkt dat heel gek, maar na Auschwitz lijkt ik de angst voorbij te zijn. Ze was zelf ondergedoken geweest met behoorlijk veel traumatische ervaringen. Want ze werd doorlopend verraden. Ze heeft wel 15 onderduikadressen gehad. En is uiteindelijk dan toch opgepakt. Maar ja, dat was voor haar wel de aanleiding om daar zeer intensief op betrokken te zijn. En ze heeft, toen ze psychologie is gaan studeren, heeft ze dat eigenlijk voorgenomen dat een keer heel goed en wetenschappelijk ook te onderzoeken. Ja. Excuseer mij, hè? Bloemen wie interesseren in de complexe problematiek van de onderdoekte baan, de ouders en de pleegouders. Ze was een intellectueel, maar ook zeer emotioneel en ook op de emoties gericht. Ze vond het uitermate belangrijk, de emoties. Vroeg ook naar de emoties, wat ging er in je om op dat moment, dat. En dat waren vaak hele beroerende momenten, waar hele trauma's naar boven kwamen die nooit uitgesproken waren, die nooit beleefd waren soms. En op die manier loskwamen en ook verwerkt werden.
Louis Godschalk is een smokkelbaan. Begin jaren 80 emigreert hij met zijn gezin naar Israël. Hij is daarna nog geregeld voor zaken in Nederland. Als Bloem een congres voor onderzoekbaan organiseert in de Rij in Amsterdam, is hij van de partij. Toen in de RAI het congres was in 1992 merkte ik het verschil. In mijn leeftijdsgroep zaten kinderen die halfwees en wees waren teruggeplaatst in het Joodse milieu en in het christelijke milieu. Die in het Joodse milieu, die kregen, als ze thuis kwamen met vragen, antwoord. Die werden opgevangen. Maar ik wist niet dat ik Joods was. En ik begreep niet wat er om me heen gebeurde. Louis waart als jonkje naar skierende Gautum smokkelen. Het dorp dat bij de Duitsers bekend stond als Das Terroristendorf, vanwege het hege aantal verzetsmeesken. Klaas Oosterkamp, zijn vrouw, was overleden. Zijn oudste dochter Henny, op dat moment 25 jaar, die verzorgde het gezin, haar broers Marten en Siebe en haar zuster Eke. En zodoende werd Henny Oosterkamp in wezen mijn oorlogsmoeder, mijn mama. Als een flinke jonge dame van 25 jaar. Het laatste oorlogsjaar zat ik bij de familie Klaas Oosterkamp. Dat was warm. Er waren zonen en dochters. En ik ging van schoot tot schoot. Dat was een huis vol liefde. Als op 8 november mijn moeder trouwt met Fijke Rienstra, word ik opgenomen in dat gezin. En mama zegt tegen mij, oh, dit is jouw heid. Heid is het Fries voor vader. Dus ik kreeg er een heid bij. Van dat moment mocht ik niet meer bij haar op schoot zitten. Ze mocht me niet aanhalen. Dus ik kwam van de warmte in de kou. Er is een gebod in de 10 geboden die zegt, eert uw vader en uw moeder. Er is ook een gezegde van, over de doden niks dan goeds. Jitkedal, wiekedal, smereba. Wama divrei, groete jam lichtmal groete. We gaan je gonnen bij je magon. Over de Gobet Israël, waar gelauwers man karif, bimru amen. Jehei, smereba mevrach, lolam meyamaya. Hitberach is de bak. Het gebed wat ik op heb gezegd, dat is het Kaddish gebed voor de wezen. Kinderen scholden me uit op school voor moordenaar. Dan zei ik, waar slaat het op? Hij zei, dat heb je niet goed gehoord, dat heeft niks mee te maken. Een kind van de klas heeft een verjaardag. En we worden allemaal uitgenodigd. Iedereen krijgt een snoepje van die moeder. En tegen mij wordt gezegd, lolololo, aan Joodjes geven wij geen snoepjes, die hebben de Heer Jezus vermoord. Ik kom thuis en vraag wat er aan de hand is. Mijn pleegvader zegt, ach, jij bent alleen dom, je bent ook stom. Je hoort nooit wat de mensen zeggen, dat zeggen ze niet. Dus het was verwarrend. In 1954 werd ons eerste kind geboren, Raf. Een eigenwijs baasje dat het tot rabbijn heeft gebracht. Van jongs af aan had hij zo zijn eigen ideeën. Op een dag had hij geen vrede met zijn moeder en verklaarde dat hij erop uitging om een andere te zoeken. Ik ondersteunde dat idee en vroeg hem wat hij vond van de linkerbuurvrouw. Nee, die wou... Het wie een warm gezin, maar toch werkt het verliezen van een holocaustoverlever vaak terug onder de hoed van de band. Ik ben de oudste, dus ik was zoals mijn moeder dat altijd noemde, ik was haar broddellapje. Dus de hele primaire emoties kwamen wel op mij over. En die waren toch wel heel intens, heel intens.
En we dachten dat mijn moeder dat langzamerhand aan het verwerken was totdat mijn broer Sam overleed. Hij was 17. Dat was al 43 jaar geleden. En nou ja, toen kwam alles naar boven. Want toen, ja, mijn moeder had de oorlog dan niet verwerkt, maar ze had er meer leren leven. Maar dit was zo'n klap, je eigen kind verliezen, dat was geen einde aan. Nou, dus, er kwam alles weer naar boven. Het duurde 10 jaar voordat ze daar een beetje overheen was. Zo lang was het. De deksel ging eraf van iets. Er kwam zoveel pijn naar boven. Het was niet meer te meten, het was niet meer met geen pen te beschrijven. Was dat. Zo erg was het. Ja. Yad Vashem is een tekst uit Jesaja die zegt: ik geef hem een naam en ik geef hem een hand. Yad Vashem betekent voor mij ook een soort begraafplaats voor mijn ouders en mijn geheel vermoorde familie. Al deze mensen die op deze foto staan, hebben geen graf. Nadat ik geboren ben in november 1942 zijn mijn ouders vrij snel ondergedoken met mij. In juli werden ze verraden en werden we naar de Hollandse Schouwburg gebracht. Mijn ouders hebben als het ware een verzetsdaad gedaan om mij over te geven aan vreemde mensen met als hoop na de oorlog weer herenigd te worden. Mijn ouders zijn op 17 juli vanuit Westerbork naar Sobibor gebracht, getransporteerd. Daar zijn ze op 20 juli aangekomen en onmiddellijk vergast en verbrand. Ziet u onder bijvoorbeeld in tweede generatie een toenemende behoefte om die Joodse identiteit vorm te geven? Ja, zeker. Maar ik moet wel eerlijk vertellen dat er ook heel veel assimilatie is. Dus ook heel veel mensen verdwijnen uit het Joodse volk. Maar er is de laatste tijd inderdaad een sterke behoefte om er toch weer bij te horen en er toch weer aan mee te doen. Ondanks, en dat vind ik ook totaal frappant, ondanks het toenemende, echt explosief toenemende antisemitisme is er desondanks zowel bij niet-Joden die Joods willen worden, maar ook bij Joodse jeugd natuurlijk, dat ze terugkomen tot de kern van het Jood zijn. En dat is echt heel, heel opvallend. Heel opvallend. Het hele dorp is op een hichte van de identiteit van Louis, die het dan nog Loekie hiet. Maar ik na de oorlog, Loekie Blauw bij de Rienstraat, wordt hem niet verteld. Ik had hij later naar de Mulo in Snitskit, bloot hij onwitend over zijn aankomst. De leraren binnen alle keer belutsen in het uitdekken van het geheim. Maar zoals bij alle geheimen rint het een keer spijk. Eerste klas van de Mulo, geen probleem, Loekie Rienstra. Ik ga over naar de tweede klas. Een nieuwe klassenleraar.
nieuwe klassenleraar zegt, jongelui, ik ken jullie niet. Zoals jullie nu zitten, blijven jullie zitten. Ik noteer waar jullie zitten. Dan kan ik snel jullie namen leren kennen. Ik noem even jullie namen op en als ik je naam noem, moet je even je hand opsteken. Hij noemt de namen op en zegt aan het eind daarvan, er is 1 iemand die zijn hand nog niet heeft opgestoken. Wie is dat? En ik steek mijn hand op. Hij zegt, wie ben jij? Ik zeg, ik ben Loekie Rienstrameester. Hij zegt, ja, ik heb hier een naam, Louis Godschalk. Ik kom thuis. Mama zegt, wat kom je nou doen? Ik zeg, ja, ik weet het niet. Maar er was op school werd een naam genoemd. En dat klopte niet. En toen zei meneer Atema, ga jij maar naar huis, laat je ouders jou de waarheid vertellen. Ik zeg, nou, zegt u mij maar de waarheid. Nou, ze begon te huilen. Ze zei, nee, dat kan ik jou niet vertellen. Moet je maar wachten tot Hyde thuis komt. Hyde komt thuis en die ziet ons daar zitten. Allebei wat emotioneel. Die zegt, wat is hier aan de hand? Mama zegt tegen mij, zeg jij het maar. Dus ik zeg, ja, dit en dat is gebeurd op school. Oh, Hyde zegt, daar is niks aan de hand. De directeur van de school heeft een naamvergissing gemaakt. Dat is niks belangrijk. Op dat moment staat mijn moeder op, half huilend, half pratend, zegt ze, Fijke, hoe vaak heb ik niet tegen jou gezegd om Loekie de waarheid te zeggen? De seconden die daarop volgden, was heel lang. Totdat Hyde zegt, nou, ik zal het je dan maar zeggen. Jij bent niet ons kind, je bent een Jood. Je ouders zijn in de oorlog vermoord en daar hebben we jou geadopteerd. Ik zeg, waarom zijn mijn ouders vermoord? Ja, omdat ze Jood waren. Verder geen vragen. Want als je vragen hebt, betekent het dat je niet tevreden met ons bent. En dan zorg je stom maar op. Dan doe je de deur maar achter je dicht en wegwezen. En toen begon ik dus te huilen. Geen gehuil, want als je gaat huilen, dan zal ik je laten huilen. Dan krijg je een flink plak slaag van me. Louis bleun als pleegzoon bij de Rienstraat in Skiernegouten. De Wiewo-familie, het echtpaar Blitz, dat hem wil opnemen woe. Maar de commissie oorlogspleegkinderen besliste oors. Voorzitter Gesine van der Molen schreun al in de oorlog een wetsontwerp die het Joodse ouders uit de ouderlijke macht zetten moest. Nee, dat was natuurlijk ook echt de finale klap, als het ware. Hiermee werd duidelijk dat niemand er iets van begrepen had, van het leed dat de Joden overkomen is in de oorlog. En 2, het is gewoon onrecht om ouders, om welke reden dan ook, uit de ouderlijke macht te ontzeggen. De wet kwam er net, maar de commissie wiesde net vaak bij een taal Joodse pleegouders. Want ze wat tocht dat Joods wezen dat liet met de vervolging en ellende. Ik bemiddeling van de Joodse voogdijcommissie die in het geval van Louis geen vertuten. Wat meneer Barats en mevrouw Gesine van der Molen wilden, dat die kinderen in aanmerking kwamen met het christendom. Mevrouw Gesine van der Molen schreef bijvoorbeeld in Trouw in 1946 dat ze niet begreep waarom de Joodse minderheid zo protesteerde tegen hun beslissingen. Het belang van het kind was niet het belang van het kind. Ik ben ontjoodst. Gisteren was die aanslag in Hanau. Kort geleden was die aanslag met Yom Kippur in Halle. Hoe lang zitten we hier nog? Gaat het zich niet herhalen? Ik had altijd gehoopt voor mijn moeder dat dat zich niet zou herhalen. Maar ze zei dat antisemitisme zoals we meegemaakt hebben in de afgelopen 20, 25, 30 jaar is zo virulent. Dat was helemaal niet, 39, 40 was dat helemaal niet zo sterk aanwezig. En dan zeg je, godzijdank dat we een land hebben waar we naartoe kunnen gaan, naar Israël. Waar we ook naartoe hopen te gaan. En ik heb zelfs in mijn contract met de Düsseldorfers geschreven dat ik het recht heb om iedereen mee te nemen naar het Heilige Land.
Dat is natuurlijk een beetje een symbolische contractregel, maar het is wel, geeft wel aan wat ik voel. Israël is als een warme deken om me heen. Dat merkte ik ook in 1964. Ik had het gevoel als ik in Tel Aviv of in Jeruzalem waar ik liep, dat iedereen familie van me was. Toen ik met Yvonne trouwde, wisten we allebei niet dat ik oorlogsslachtoffer zou zijn. Had ik op dat moment niet die problemen die ik later kreeg. In 1965 begonnen we onze eerste zaak. In 1969 hadden we 4 zaken. Dus daar waren Yvonne en ik druk bezig mee. Totdat in de 70 jaren kreeg ik nachtmerries. Nachtmerries. Ik droomde dat ik met vrouw en kinderen werd vermoord. Ik droomde de raarste dingen. En dan moest Yvonne me steeds wakker maken. Overdag was ik agressief, niet aardig. En ik vroeg me af op dat moment, waar hoor ik bij? Dus ik dacht, weet je wat? Ik moet maar eens zoeken naar mijn roots. Dus ik werd lid van de synagoge in Leeuwarden. Ondertussen ben ik op Joodse les, ik studeer, ik probeer Ivriet te leren. En Yvonne zegt, zullen we naar Israël gaan? Ik zeg, ja, graag. En in september gingen we op Aliyah, dat is immigreren naar Israël. Nou, een typische karakteristiek natuurlijk van verdrukking is dat je dan juist meer je eigen identiteit opzoekt, probeert uit te leggen, probeert vast te houden natuurlijk. Het is ook een bron van inspiratie en hoop, dat zeker ook. Je ziet, ik bedoel, na de Tweede Wereldoorlog was er zo ongeveer direct Israël. Dus het gaat door, de hoop gaat door en het leven gaat door en het jodendom gaat door. En ja, het grote wonder is dat je leert leven met de gedachte, ja, als ik er niet meer ben, dan is er altijd nog het Joodse volk en dat houdt het vol. Dus mijn identiteit gaat verder in mijn kinderen, in mijn omgeving, in mijn leerlingen. Die houden dat vast. En ik vind het heel belangrijk. En als je me nou vraagt waarom vind je dat nou heel belangrijk? Ja, heel moeilijk uit te leggen waarom dat zo is. Maar ik hecht eraan als niks anders in mijn leven. In Zuid-Afrika, in de boerentaal zeggen ze, wij dromen niet die droom, wij leven die droom. En dat is waar ik op het ogenblik in leef. Joodse kinderen, Joodse kleinkinderen, het bloed van de vermoorde familie gaat door in dezelfde cultuur. Voel je dat je nu beter weet wie je bent? Ja. Israël is als een warme deken. Ten eerste ben ik blij dat je nu heel met jezelf bent. Dank je. Dat je weet dat ik het nu ook goed heb. Dat ik dankbaar ben. Ook al ben ik ontzettend vaak ambivalent. Wat bedoel je met ambivalent? Omdat ik aan de ene kant heb ik de opvoeding van jullie Nederlands zijn. En aan de andere kant is het hier Israëlisch. En 7 september 81 gingen we naar Israël. En hoe was dat voor jou? Moeilijk. Waarom? Geen taal. Geen vrienden. Geen familie. Verder praat hij niet. Het is heel moeilijk om over emoties te praten. We hebben de kinderen nooit willen belasten met mijn slachtofferschap, bij wijze van spreken. Ik denk ook niet
dat je moeder ooit verteld heeft dat ik nachtmerries had en dat er problemen waren. Je moeder heeft mij altijd afgedekt, dacht ik, ten opzichte van jullie. Dat was een rotsondersteuning. Dat was je moeder. Ik weet niet of er in je jeugd daarover werd gesproken. Ik dacht het niet. Nee, nooit. Maar ook nu niet. Ook niet over jouw emoties, ook niet over dingen die je wel pijn doet, niet pijn doet, waar je problemen mee hebt, waar je geen problemen mee hebt. Gewoon een gesprek. Er zijn dus nu geen problemen meer, omdat, je weet ook, ik loop al 20 jaar bij de psycholoog, dus die back-up van die ellende totdat we in Issa gaan wonen, die is in wezen wat weggevaagd door het wonen hier, door het uitkomen van jullie, door Joodse kleinkinderen. Dus die droom die ik nooit uitgesproken heb, die is bewaarheid. Dus ik kan alleen maar mijn zegeningen tellen. Dus er zijn geen problemen op dit moment. Zij het dat gewoon die ondersteuning doorgaat. Psychologisch. Is dit een normaal gesprek? Nee, Waarom? omdat we hier over gevoelens en emoties en family history praten. Over hem. Maar als je zegt van, ken je je vader? Dan zeg ik met pijn, niet zoals ik zou willen. Sorry. Nee, dat doet geen pijn. Dat doet helemaal geen pijn. Shalom Shalom Aleinu ve'al kol Yisrael ve'imru amen. Yaseh shalom, yaseh shalom, shalom aleinu ve'al kol Yisrael. Yaseh shalom, yaseh shalom, shalom aleinu ve'al kol Yisrael. Yaseh shalom, yaseh shalom, shalom aleinu ve'al kol Israël. Meer verhalen en interviews luister je dan naar Smokkelband de podcast. Na een week brengt dit unieke filmpje us waarom naar de oorlogsjaren in Engwierum. Lea Cohen is hier onderdoekt bij de familie Kloosterman. En de oorlog liep het heel vier voort.